Je ziet dirigent. 1, 2, 3. Bezuinigen doe je met de huisartsen en niet op de huisartsenzorg. Maar 150 Friese huisartsen naar de rij in Amsterdam. En wat zal daar gebeuren? Ik bedoel, hoe komt dat eruit te zien? Wat we daar gaan doen is een manifestatie houden. Waarbij er 8 sprekers zullen uitleggen wat de minister mist als ze kort op de huisartsenzorg. De minister had tussen al reageerd op deze staking. Zei van, nou ja, dat moet er nog maar even op praten worden. Want na 2012 zouden misschien wel weer geld komen kennen voor extra taken die de huisartsen krijgen. Is dat goed of net goed? Nee? Dat is heel goed nieuws. Dat betekent toch dat we in aanloop naar deze manifestatie iets los hebben gemaakt bij de minister. Dus daar ben ik heel blij mee. Ja. Dus is de staking nog wel nodig? Het is eigenlijk geen staken, het is een manifestatie waarin wij duidelijk willen maken dat dit de verkeerde manier van bezuinigen is. Maar er wordt toch wel bezuinigen takken meer, dus hoe komt dat dan? Wij hopen nog steeds dat de minister naar onze plannen kijkt. We hebben al met de minister gesproken over alternatieven. Waarbij je waarschijnlijk zelfs veel meer dan die 132 miljoen kan bezuinigen. Kun je ook kwarten hoe werd dat op deel komt? Ja, en dat heeft te maken met dat de huisarts nou juist niet de geschikte persoon is voor marktwerking in de zorg. Een markt die moet expanderen en de huisarts zorgt er juist voor dat die markt implodeert. Dat is onze kracht. En daar zijn heel veel bezuinigingen te halen. Zoals bij Gelijks dat bepaalde taken vanuit het ziekenhuis naar de huisarts gaan binnen voor chronisch zieken of zo? Veel taken uit het ziekenhuis kunnen naar de huisarts, dat is 1. Maar dan moet de huisarts ook de capaciteit hebben om dat te doen. En daarom moeten we juist investeren in ondersteunend personeel. De minister zei natuurlijk, er is de volle yield uitjoen in de zorg, dus dat mag toch ergens wel komen. Net alleen van verzekerden, maar ik ben de huisarts. Ja. Maar als de minister goed kijkt, ze heeft het adagium, ik haal het daar waar er overschreden is. En kijken we naar het budget huisartsenzorg, dan is dat al sinds 2007 gelijk. Dus wij zijn zelfs niet 1% gestegen. Daar waar de totale ziektekosten zo'n 7% per jaar zijn gestegen, zijn de huisartsenkosten gelijk gebleven. Dus het is onterecht dat dat bij de huisartsen wel komen maat nou? Ja, dat vinden wij onterecht. Ja. Ik heb nieuws gekregen dat de zorgverzekeraars zo'n 100 miljoen extra krijgen om te controleren op alle bondjes en op alle facturen die te dienen worden. En wij worden 122 miljoen kwijt. Ja, dat gaat dus echt eenmaal. Dit kan natuurlijk niet. Zo'n 100 miljoen extra voor controles. Ja, te gek voor worden, te gek voor worden. Want dat kost het net? Nou, ik vind het schandalig. Controle, dat is wichtig. Maar zo'n 100 miljoen extra voor controle, bovenop de bedragen die het wil krijgen. En us 122 miljoen kwarten, nou dat is te gek voor worden. Maar hem, dat krijg jij het of zo? Ja, dat is mij krek duidelijk worden. Nou, ik ben duvels, dat snap je hem toch wel? Dat is heel gebeurd. Precies, wij gaan voort. Het is nu inmiddels een beetje...